Moet ik mijn crypto opgeven in mijn aangifte inkomstenbelasting? Ja, dat moet zeker. Op het moment dat je dat doet als een hoofdinkomen, dan valt crypto in box 1 van de aangifte inkomstenbelasting. Is het iets dat je doet naast je loondienstbaan bijvoorbeeld, dan valt het in box 3 van de inkomstenbelasting. Bij beleggingen of aandelen worden deze gegevens automatisch voor je ingevuld in de aangifte inkomstenbelasting, maar bij crypto is dat dus niet zo en moet je die gegevens zelf invullen. Nu kun je natuurlijk denken, ik geef mijn crypto lekker niet op, want de Belastingdienst die ziet dat toch niet. Maar dat is helemaal niet slim om te doen. Want heb je bijvoorbeeld je crypto staan bij een centrale crypto exchange zoals Bitfavo of Binance, dan is dat gekoppeld aan jouw eigen identiteit. Dus heel eenvoudig te achterhalen hoeveel crypto je hebt. Daarnaast wordt de wet en regelgeving rondom deze crypto ook continu aangescherpt. En dit gaat er in de toekomst zeker voor zorgen dat de Belastingdienst snel op de hoogte kan zijn van wat jij allemaal als crypto hebt. Dus zorg ervoor dat je je crypto gewoon aangeeft. Vaak is het niet zo heel veel dat je moet betalen, dus het is absoluut niet de moeite om je crypto niet aan te geven. Bovendien voorkom je op die manier een boete die ze alsnog zullen opleggen op het moment dat ze erachter komen dat je in het verleden niet je crypto hebt aangegeven.